Nu je weet wat kijklijnen zijn, kun je ze gebruiken om te achterhalen waar de maker van een foto of een tekening gestaan moet hebben. Als je een tekening of een foto van een situatie hebt, dan kun je met behulp van kijklijnen achterhalen waar de maker van die foto of tekening gestaan moet hebben. Je zoekt dan twee punten die op dezelfde kijklijn liggen. Deze kijklijn teken je in je bovenaanzicht van de situatie. Vervolgens herhaal je dit nog een keer voor twee andere punten. Waar de twee kijklijnen elkaar raken, daar moet de maker gestaan hebben. Een voorbeeld. Op tafel staan drie voorwerpen. Die voorwerpen zie je op de volgende manier getekend. In het bovenaanzicht kunnen we de kijklijnen tekenen. Je ziet dat de top van de piramide op dezelfde kijklijn ligt als een van de ribben van de balk. Deze kijklijn tekenen we. Een van de punten van de piramide op tafel ligt op dezelfde kijklijn als een andere ribbe van de balk. Ook deze kijklijn tekenen we. De twee kijklijnen raken elkaar op één punt. Hier moet de maker van de tekening gestaan hebben. In ons voorbeeld werken we met redelijk eenvoudige ruimtefiguren. Maar dit werkt ook als je met bijvoorbeeld een foto aan de slag gaat. Je gebruikt dan dezelfde manier, namelijk teken twee kijklijnen en kijk waar ze elkaar raken. Nu weet je hoe je erachter komt waar je staat. Bedankt voor het kijken, vergeet niet te abonneren en tot de volgende keer.